Anish Giri won dit jaar na tig pogingen eindelijk het schaaktoernooi van Wijk aan Zee. Jeroen Woe en Filip. Anish, is het zo dat is de schaakwereld een van alcohol doordrenkte wereld? Nou ja, je hebt twee scholen, zeg maar. Ja. Ik ben meer van de no-alcohol school. Maar je hebt ook de andere kant. Jouw buurman wijst je nu naar... Ik weet er wel wat vanaf, ja. Dus, Maar tijdens een pot zit je dan te drinken? vroeger was het wel eens zo, maar tegenwoordig denk ik niet meer. Maar na het toernooi vooral heel hard uitpakken. Ja. Het toernooi was net voor Dry January afgelopen. Dus die heb jij ik heb me daar niet aan gehouden. Ik heb me daar aan gehouden tot de 28e, tot het voorbij was. Heel knap. Iets anders de afgelopen dagen. Hij werd ook wel de Joop Zoetemelk van het schaken genoemd. Maar na 5 keer tweede worden is Anish Giri nu echt de winnaar van het Tata Steel Chess toernooi. Hij versloeg onder andere schaaklegende Magnus Carlsen en ging dus met de hoofdprijs naar huis. Ja, gefeliciteerd. Dankjewel. En welkom beiden, want jij hebt een belangrijke bijdrage geleverd aan jouw overwinning van dit toernooi. Want ik wil even meteen met jullie naar die finale dag. Jullie hadden tegelijkertijd moesten jullie een potje spelen, het belangrijk potje. Jij moest winnen en jouw tegenstander moest verliezen, zodat jij zou winnen. Zo is het toch? Ja, klopt. Ik stond een half puntje achter. Ja. Dus als ik win en die verliest, dan win ik meteen. En als ik win en mijn concurrent maakt de remise, dat schaak ook, dan moeten we een barrage spelen, een tiebreak. Okay. Hebben we een keertje gedaan met Heb ik Jordan? gedaan. Ja, ik heb geen goede herinneringen aan. Liever niet. Dus die wilde jij liever niet. Ja. Ik wil even naar beeld, want er is beeld van jouw laatste wedstrijd. Want de reden dat jij won had in dit geval... je hebt ook de kampioen verslagen, daar niet van. In dit geval ook wel een beetje te maken met een blunder van jouw tegenstander. Dus we hebben er beeld van dat gebeurt. Mating patterns are going to be spotted within milliseconds. Oh my gosh! Oh, he's played it! G6! Oh my lord! Oh my god! He's blundered it! We zagen het. Nee, maar je lijkt het zelf ook niet. Ja. Maar ik moet zo lachen om jou. Wat dacht jij hier? Ja, goede commentator, hè? Ja. Heel professioneel. Ja, kijk, er is iets bijzonders gebeurd. Want wat hij deed, ik zag al van tevoren, een aantal zetten geleden dat het verliest. Dus ik dacht van, dit kan niet. Nee. Wordt het echt zo makkelijk, het winnen van Wijk aan Zee? Ja, jij keek een beetje om je heen van... zit iemand mij hier in de maling te nemen? Bananasplit. Ja, nee, dat klopt. Want vaak wat je hebt, je denkt dat je tegenstander een fout maakt. Maar die is een sterke tegenstander. Ja. En dan zie je van, oh nee, Ah ja. dit werkt eigenlijk niet, omdat dit en dat. Dus ik dacht van, ik kijk even, Ja. werkt het echt? En ja, na 5 minuten denken dacht ik, ja, dit kan gewoon. Dit is toch echt een foutje geweest. Ondertussen, een tafeltje verderop, Ja. zat jij een partij te spelen. Nou is het zo dat jij begon met zwart en de tegenpartij met wit. Ik hoorde eigenlijk vandaag pas dat als je met zwart begint... dat winnen heel ingewikkeld wordt. Ja, eigenlijk op topniveau heb je met zwart is het heel moeilijk om een partij te winnen. In ieder geval als je tegenstander zeg maar, niet wil verliezen met wit. Met zwart heb je gewoon een klein nadeel en vaak gaat het fout, maar je kan je geluk wagen, zeg maar. En dat deed ik hier, Ja, om want een keertje Anish te helpen. Daar hebben wij ook een beeld van, want dit is eigenlijk het beginnetje. Er zit een klein wiebertje in het spel. Het potje begint, nu zien we die eerste schaak. Dit was dus onverwacht wat jij hier met deze pion doet. Het is net wat minder spectaculair dan Anish's partij. Je hoort ook geen commentaar, dat was er niet eens. Doodse stilte. Ja. Ja. Maar met wat- mijn eerste zet geef ik zeg maar, in een beetje een schakenstijl aan van... oké, ik ga hier niet op safe spelen, ik ga hier voor de winst. Ik zet het zeg maar, asymmetrisch op, wat betekent dat ik een gevecht aan wil gaan. En ik wil hem graag verslaan. Dit is de leider op dat moment. Maar als hij verliest, dan wint Anish dus het toernooi als hij zijn partij wint. Ja. En, Dus je deed het ook een beetje voor Anish, dit aanvallende spel. Zegt ja, hij dan, hè? ik heb hem Zegt natuurlijk hij 2 jaar geleden verslagen, dus ik moest een beetje goed maken. Maar, Ja. Maar jij wist ondertussen dat dit gaande was. Zag jij dat hij zo Ja, aan het nee, ik had spelen ook was? helemaal niet verwacht. Want Jordan speelde met zwart. Hij Ja. had zelf niet zo'n spectaculair toernooi. Hij was denk ik een beetje er zat van, lang toernooi. Dus ik dacht van, ja, die twee die gaan snel remise maken. En dan moet ik uitvechten voor die tiebreak. Ja. Had ik, dat is niet zo erg. Dat is ook niet zo slecht. Hè? Nee. Ik vechten voor de eerste plek. Maar het is iets anders dan... en ik zag meteen aan de eerste set van, wow, dit wordt spannend. Ja. En dan voel ik me ineens veel beter ook. Nou heb je dit ontzettende grote toernooi gewonnen. Betekent dat veel voor je?
Ja, zeker. Ja. Het is een groot toernooi. Het wordt ook in Nederland gehouden, dus veel meer aandacht dan andere toernooien. Ook hier binnen. Ik heb 12 keer meegedaan aan een topgroep, achter elkaar. En het is voor de eerste keer eindelijk toch wel gelukt. Ja, eindelijk gelukt. Wat maakt hem nou zo'n goede schaker? Een goede vraag. Ik denk dat hij gewoon enorm veel talent heeft, maar ook zijn drive om te werken is een van de grootste die ik ooit heb gezien. Ik heb met meerdere spelers samengewerkt, maar het langste denk ik met Anish op topniveau. En Anish die kan echt uren aan een stuk doorwerken zonder dat hij er vermoeid van wordt. Je zou het kunnen zien als een verslaving, maar dan een gezonde verslaving zou ik zeggen. Dus soms dan werken we wel eens en dan beginnen we om 1 uur of 10 uur 's ochtends. En om 1 uur middernacht zit hij daar nog steeds een openingen voor te bereiden. En de rest is al een soort van een beetje in slaap gevallen. Maar hij blijft maar lekker doorklikken op zijn computer. Dus ik denk dat dat wel een van zijn grote talenten is. Dat hij zo hard werkt. Maar dan denk ik ook gewoon een soort van mentaal en begrijpt het wel gewoon heel goed. Want ben jij eigenlijk permanent bezig met schaken in je hoofd? Ja, dus elke topschaker is een beetje gek, op een of andere manier natuurlijk. Je moet wel heel veel tijd besteden aan schaken. En dat moet je ook fascinerend vinden. En ik werd wel hard. Ik vind het ook leuk, dus daarom word ik ook niet moe. Als je het leuk vindt, je werk, dan... Maar hoeveel uur moet je trainen? Want je hebt het nu over, denk ik, uitzonderlijk moment, toch? Nee hoor, dat is heel normaal voor Anish, denk ik dan. Oh ja? Het is klein, het is niet helemaal zo erg. Maar meestal een gemiddelde dag, bij zo'n trainingkamp begin je dan om 10 uur 's ochtends. Dan eet natuurlijk ook tussen de dag. Maar je eindigt 10 uur 's avonds misschien. Dus je hebt geen sociaal leven? Ik heb wel eens een keertje voorgesteld voor een keertje wandelen of zo, even naar buiten, wat frisse lucht. Maar nee, we moeten gewoon doorwerken. Dat is echt, het is gewoon slapen. Nee. Maar wat doe je dan 12 uur lang? Want je zegt dan oefen je oefeningen. Ja, is het meer studeren of speel je echt schaak? We hebben het echt over de dag binnen training. Hè? Een extreme dag. En de wandeling trouwens hoort echt wel bij het schaken. En Jordan weet, we wandelen ook heel veel. Dat is ook heel belangrijk, fit blijven, frisse lucht. Maar je hebt natuurlijk ook daarnaast wel een normaal leven. Dus ik heb ook mijn gezin, mijn vrouw, twee kinderen. Dus vanochtend ook weer met mijn kind naar school gegaan en zo. Dus dat lukt ook allemaal wel. Maar als je dan zit te trainen, dan is het wel hard. Ja, Jordan, jij komt echt uit een schaakfamilie. Dus jij schaakt, je 4 broers schaken, je zus schaakt, je moeder schaakt, je vader schaakt. Gelukkig is dat ooit vastgelegd door iemand. Laten we daar eens even naar gaan kijken. Nee, stond daar en... Nee, mag dat? Kijk, hij doet daarna F4. Deze staat aangevallen. Deze eigenlijk, toch? Nee, afspelen. Nee, afspelen. Oh, hij kan goed zo, voor de tweede aanval. Dacht, af doet hij gewoon F2, afslaat Ik denk dat hij deze pion als een schuilbal gebruikt, zodat je nu geen schaakjes hebt. Ja, Anish, jouw vrouw is ook een schaakgrootmeester. Mooi. Nou heb je 2 kinderen, zei je net al. Is dit ook echt een droombeeld voor jou, zijn gezin? Nou, het gebeurt niet zo vaak dat je eigenlijk de ouders topschaker zijn en de kinderen ook. Dus ik denk niet dat de kans is niet groot. Maar mijn kinderen, de oudere is 6 jaar, die kan al een beetje schaken. Die kent de regels. De jongen is nog niet eens 2, dus het is een beetje te vroeg. Ja. Maar het is wel mooi natuurlijk, zo'n beeld. En zeker een bijzondere familie van Jordan. Dat gebeurt niet zo vaak, hoor. Nee. En hij had ook volgens mij een grote ouders. Eigenlijk schaken mijn ouders nauwelijks. Maar ik heb een bed overgrootvader en zijn broer die schaken. Maar een paar generaties niet geschaakt en nu wel weer. Ja. Is het eigenlijk zo dat als je nu denkt aan een schaakpartij, jullie zitten nu naast elkaar, kunnen jullie dan bijna visueel schaken? Dus als jij nu zegt, ik zet mijn pion daarheen en ik ga daarheen, dat jullie die zetten ook zouden onthouden? Ja, dat heet blind schaken. Dat kan een sterke speler, zeker een grootmeester, heel makkelijk. Je kan ook soms 5 of 10 partijen tegelijk spelen blind. Ik heb een keertje 3 gedaan, maar dus 5 is ook wel best wel makkelijk. Op welke leeftijd wist jij eigenlijk van, nou, dit heb ik wel in de vingers? Want dat moet dit moet je al bij geboorte enigszins hebben, toch? Ik vond het meteen heel erg spannend. En ik was toen al 7 jaar oud, 6, 7. En ik was meteen verslaafd eigenlijk een beetje aan het spel. En vanaf dat moment tot nu toe is het heel veel schaken in mijn leven. Ja. Maar en als jullie dat eens samen zouden doen, hoe zou dat eruit zien als je dus blind gaat schaken? Hoe werkt dat dan? Een potje spelen misschien. Spelen, heel snel, D4. Okay. D5. C4. C6. Dan moet ik een voorbereiding laten zien. Paard C3. Paard C6. C x D5. C x D. Loper G5. Paard hier. Is het een dedelsaanval?
wauw. Maar wie was zwart en wie was wit? Dat spreken jullie niet af. Nou, Wit begint, zwart wint. Anish is net al beter, dus ik wou het voordeel op hebben op de eerste set. Dat is ongeveer vergelijk, zeg maar. Ja. Zo. Ik ben... ik zit... Ja. Je hebt... dit hoofd... Weet je hier? Je hebt de grote kampioen verslagen. Is dat waar je nu op uit bent? Ja, kijk, Eerste plek. zeker. Magnus Carlsen is een legende van ons sport. Misschien de sterkste speler aller tijden. En ik heb van Alle hem... tijden? Misschien wel, ja. Er zijn een paar. Dus Magnus Carlsen, Garry Kasparov, Robert Fischer. De bekende de grote drie eigenlijk. En ik heb van hem gewonnen in Wijk aan Zee. Vorige keer was 12 jaar geleden ook in Wijk aan Zee. Dus dat gebeurt niet zo vaak. Ik heb wel een paar keer tegen hem al gespeeld in de tussentijd. Maar lukte me niet. Dus het wordt zeker een grote uitdaging. Komend jaar is weer een nieuwe WK-cyclus, dus wereldkampioenschapscyclus. Je hebt een WK-match, daarvoor een kwalificatietoernooi, daarvoor ook weer kwalificatie. Dus echt maar een hele systeem. Ja. En dan moet je weer van beneden naar boven klimmen. Ja. En dat ben ik dit jaar van plan, zeker. Dan ben je 28. Ik zou denken, je kan nog 40 jaar verder. Werkt dat zo? Nou, topschaken, daar zit op een gegeven moment een limiet. Ik denk tot je 30ste groei. Op je 30ste heb je dan een 10 of 15 jaar ervaring op de top. Nog steeds heel veel energie. Maar daarna, je bouwt natuurlijk steeds ervaring op. Op een gegeven moment word je wat ouder. En vanaf de 40ste gaan de topspelers meestal wel naar beneden. Dus wat je ziet aan de top is mensen van 30 jaar... Te laat. Ja, op een gegeven moment is het gewoon te laat. Ja, dan is het al te laat. Maar jij bent nu... Ik ben 28, dus qua leeftijd is het allemaal nog goed. We gaan nog enorm veel van jou genieten. Dank je wel dat jullie hier waren. Dank je wel.